Aroene Snijn wie het nog raak op een parkeerplak aan Oude Willem bij Appelskeer. Er binnen een jas, een portemonnee en bankposten stellen. En ook de parkeerplakken bij de Canadamar en de Keele Dunen binnen favoriet bij auto-inbrekkers. Meestal litten nog te vaak goed van Weerde in de auto lezen. Een keer weer dus een man die hier dus snoerke van zijn navigatiesysteem. Dat stuurde nog achter de voorstoel uit. En ja, dat maakt het inbrekkers nieuwsgierig. Die man die hier dus zijn navigatiesysteem hier dus onder de vaarstoel scoot. Maar het tritsje dat stuurt dus ik nog onder de vaarstoel uit. Dus ja, dat soort dingen, ja, dat moet voorkomen worden. Want dan heeft dus een vrede kans op auto-inbraken. Je wil de auto naar het slot zetten? Ja. En alles eruit halen? Zit niet in de tas. Zit in de tas? Ja, wees. Gaan we weer vol spullen in de auto lezen? Als het goed is, net. Nee. Wat denk je daar altijd om? Dat denk ik altijd om. Ja? Ja, zeker. Wat ik hè, op zo'n al gelegen parkeerterrein als jou. Gelegen niet onder de dieven. Dat is zo, ja. Is wel eens wat stijl in jouw auto? Nee, nog nooit. Nee. Zult wat uithalen? Nou, wij hopen dus dat mensen toch op deze manier even wekker scoren worden van jongens, we moeten even goed met zo'n spullen omgaan en we kunnen ze hier net in de auto lezen. Het is natuurlijk net iets nice. Nee, het speelt al jaren, maar ja, er staan geen boeren om de mensen erop attent te maken. Dus we hopen dus nou dat het aantal auto-inbraken naar beneden gaat. Politie en Staatsbosbeheer zullen extra surveilleren. Als ze auto's ontreffen met weer vol god erin, stop je ze een briefje met een waskoging onder de ruitenwisser.